op de kalender van het jaar met de kunstbeurzen, althans de internationale kunstbeurzen, staat als eerste de Brava in Brussel. Hier kom je ook een aantal TEFAF-handelaren tegen. Het is hier nog niet TEFAF, het is niet zo groot, ook nog niet zo internationaal. Maar ambitieus zijn ze wel en ze kijken toch ook wel een beetje naar Maastricht. Et quand vous comparez le Brava avec les autres foires, par exemple le TEFAF, mais aussi les foires à Paris et Londres. Non, ce que je trouve intéressant Alors, il y a pour l'instant beaucoup d'événements en Europe, beaucoup de nouveaux événements, mais si on prend les foires qui ont... Les événements et les foires qui ont voilà, une certaine expérience, que ce soit la TEFAF qui est une fantastique foire, elle a son rythme, elle a sa façon de fonctionner. Par exemple, il fonctionne par zone et avec des marchands de très très haute qualité aussi. Nous fonctionnons plus en mélangeant tout. On aime bien l'idée de confronter les objets et on aime bien ce côté, je vous ai dit aussi, accueil. On fonctionne avec notre propre personnalité. On a ce côté belge, on est un peu surréaliste dans notre façon de voir les choses aussi. Ja, we kennen u van het TEFAF. Uw familiebedrijf staat daar al enkele tientallen jaren zelfs. Hier is een systeem dat straks is hier de preview of de opening. Gala dinner. Ja. Dat kennen we in Maastricht niet zo. Hè? Hier gaan de mensen zittend eten. Ik geloof voor 2000 of 2500 mensen. Of zo. Ja, soms is het tot 3000. Okay, maar er zijn mensen die binnenkomen en die niet eten. En dan omdat ze de eerste blik willen hebben. Eerst kopen. Ja, precies. Beter voor u als kopen en niet eten. Als te kopen, ja, precies. Dat is weer helemaal gemakkelijker voor ons. Maar ik zou zeggen, het is soms ook een beetje moeilijk voor ons als galerij. Omdat wij 3 nachten na elkaar moeten openingsuren doorbrengen. 3 avonden opening? Ja, 3 avonden opening. Zeg, en nu in Maastricht gaat de preview veranderen. Hè? Eerst waren er 10.000 genodigden in totaal, nu worden het er 5.000. Wordt dat voor u als galerie moeilijker om te selecteren? En ik denk dat voor sommige mensen die echt kunstliefhebbers zijn, is dat zeer belangrijk. Omdat die openingen zijn altijd een beetje een feest. Dus zijn er een paar of meer dan een paar van de mensen die alleen daar gaan om champagne te drinken en een beetje goede kunst te gaan kijken. En dat geeft een moeilijkheid aan de mensen die echt kunst lief hebben en die kunst willen kopen. Wij maken van Brava in de outdoors exhibitions en kunstbeurzen onze belangrijkste aanwezigheid in een beurs. En nu, Brava is ook thuis bij mij. Ik ben Belg, ik heb mijn galerie in Knokke, ik leef in Sint-Maartenslaten en het is in mijn nabijheid, in mijn brotherhood, maar waar ik al mijn vrienden ken. En toch blijkt dat Brava, gemiddeld komen rond de 6000 bezoekers op onze uitnodiging Brava bezoeken. Dat is veel. Dat is echt top, maar dat wil ook zeggen dat we toch een verzameling krijgen, een bijeenbrengen van onze verzamelaars België, Nederland, Luxemburg, Duitsland, Frankrijk, Zwitserland, hier in Brussel. Nu is bijvoorbeeld Maastricht ook niet zo ver. Hè? Heb je daar nog eens aan gedacht? Ik beschouw mij dus als een partner van Brava. Een partner die ik ook zou kunnen zijn voor TEFAF. Want je zou aan zich kunnen zeggen, Brava gaat elk jaar een stapje hoger, maar het is nog niet TEFAF eigenlijk. Hè? TEFAF is top 3 in de wereld. Onevenaarbaar. En nu hebt u hier om het maar even voorzichtig uit te drukken, een niet onaardige collectie van Christo brengt u.
je zou bijna kunnen zeggen dat u zo'n beetje de huisleverancier van Christo bent. Zakelijk gezien zijn wij echt een partner voor Christo. Nu ook met het komende project in Londen zal ze hem daar ook hopelijk de juiste rol kunnen inspelen. Maar het gaat niet over de financiële rol, niet over zakelijk. Het gaat over de innige vriendschappelijke band dat ik heb met Christo. Ach, wie weet komt er ooit nog eens een link Christo, Pieter, Stefan. Dat het is inspirerend wat u zegt, want ik heb graag een onderscheid te maken. Hier hebben we natuurlijk een ruimte ter beschikking die in TFAF niet mogelijk is. Maar ik hou wel van apart zijn, minder commercieel zijn en in een ruimte die deze is of anderhalf, bijvoorbeeld 1 one-man show te brengen. Om het verschil te maken in zo'n beurs.